We gaan het erover, want op maandag 13 januari dan gaat de cursus politiek actief in de gemeente Dantriel-Verstad. Maar ja, wat deze cursus nou echt inhoudt, die hebben we van Jouke Jan Postma. Hier is de raadslid van FNP, maar ik oud-cursus van politiek actief. Dus je weet er een heel soort van, Postma. Ja, nou ja, wel aardig. Hè? En intussen die het ook al ervaring op van mij als raadslid zelf natuurlijk. Daarnaast zit ik nog op mijn opleiding, bestuurskunde over iets management. Dus van alle aspecten pak ik wat mee. Ja, en dat al die deze cursus? Ja, onder oren, zeker. Ja, als je op een gegeven moment de hand begon mee, ik wat een jokje. En dan wil je meer weten en dan kun je zo'n cursus een heel soort budgetten voor jou. Ja, want waarom woon je dan zelf met deze cursus? Nou, als ik wil er op een gegeven moment gewoon meer van weten. Er speelt een soort. En dat beeld ik nog even terug in, denk ik. Ja, als je weer rond in je mij door het verschil per persoon. Mijn eigen reden wie bijvoorbeeld. Ik wie van mening dat de figuurlijke afstand tussen Den Haag en het platteland, weet je wel zo ha, die waren steeds groter. En dan wil ik wat in budgetten. Nou ja, dat kent onder oren door middel van politiek. Dus zo ben ik erin roegelen. Ja, want daarvoor hier dus ook wel een beetje blank staan, ga ik wel terug. Ja, zeker. Ik had eerst hier een heel oren carrièrepaard. Ik wie eerst waan om in bijvoorbeeld DCT te komen. Maar ging in de wiezen, nou ja, begon de politiek steeds meer te lonkje en te lonkje. Dus op een gegeven moment toch maar de knoop eraf hakt. Ja, en nu ben je een raadslid van FNP. Ja. En dat had zich wel van tuut niet als waren. Dus had je die cursus volgehad? Ja, nee, zeker. Maar het is zelfs ik zijn meisje cursus, dus dat is het mooie ervan. Ja, had je mij door wel net voor het zeggen dat je beslist de politiek in maten. Ja, een politieke partij had ik een bestuur, dat had een skaartvraagje. Misschien ben je kundig met een website, wil je graag websites beheren. Het is al je mogelijk. En het mooie van zo'n cursus als dit, is dat we echt bij een soort mensen een stukje kennis bijbrengen met je over hoe werkt het er steeds, hoe werkt het een gemeente. En het zo mooi wijzen dat we dat een beetje verspreiden kunnen. Dat elke niet wat meer al weet van ja, wat is nou een gemeente? Wat mij ze wel, wat mij ze net. Dus er is ook een beetje informatie naar de mensen daar. En iedereen zei van ik wil wel volgen, maar ik wil net echt in politiek verder. Dat ken ik. Ik zou dat zeker onrieden. En veel voorkomend iets wat mij opvalt is een soort mensen weet biggelix net dat een raadsvergadering hier een bier is. En dat is voor iedereen om te volgen. Dat wordt zelfs bij het VNOF naar je uitstuurt. Ja. Dat mij ik niet tegen bij komen. Een soort mensen weet biggelix net dat een heegste orgaan in een gemeente de gemeente is. Nou, en dan benaal je bepaalde dingen wat vanzelfs ook in zo'n cursus naar verjaardag komt. Maar het gaat ook verder als dat. In de cursus komt ik naar verjaardag hoe werkt het Nederland als een steed? Hoe is dat inrichten? Wat is een Europese Unie? Wat is de invloed van de media? Het komt er al in de verjaardag. Je weet wel een beetje op de hichte stel van alles. Maar jij kent natuurlijk echt van eigen gemeente, denk ik. Ja, zeker. Als je in de eerste fase gooi je echt in op van nou, wat is Nederland qua steedsinrichting. En al gauw gooi je over naar de gemeente. In de algemene zin. Van wat is het, wat doet het, wat is een college, wat is een gemeenterie. En inderdaad, op een gegeven moment werd ik daar spitst op de gemeenterie van de Antoniediel. Ik zelf de 20ste, als ik me net vergis, de Gerrit Noost, die heeft nog een raadslid, de heer Jager. We hebben een soort van interview bijvoorbeeld op mijn jongen en dan mij de mensen nu eens vragen stellen. Ja, want Joran Jager praat over die had me volgen en maar op. Nog meer jeugd, maar ik ben eigenlijk ouder. Hm? Die cursus volgen? Of is het alleen nog maar een bepaalde doelgroep? Waar het precies zich inschreven weet ik net. Ik weet dus nou de teller op 24, dus dat is een mooi een. Maar ik zou zeggen, iedereen is welkom. En wie ken ik iedereen broeken? Want een jonger persoon, die zult we heel wat zien dingen dan een oude persoon. Dus het is echt via een gemeenterie en via een partij op zich heel mooi dat je van vol mogelijk verschillende doelgroepen mensen onweer te halen. Ja, die hebben we zo'n zorgen, hebben we een oorlevingservaring. Ja, zeker. Ja. Dus dat is echt iets wat mij speelt misschien. Die cursus, hoe lang ga je er hier? Meer van 4 lessen of zoiets? Ja, klopt. Hier is 4 lessen inderdaad, ja. En bij u in de gemeente is het vanaf 13 januari, onder mij half februari. En elke keer op een maandje te jong vanaf 11 tot 10 uur. Mag mensen ook gewoon melden of kunnen ze gewoon langskomen? Ik weet, mag er omgemeld worden. Maar dat kan makkelijk naar je mailtje naar de griffier van de Antoniediel. En dan, en hoeveel mensen kun je eigenlijk herbergen? Ja, ik zou zeggen, via een initiatief als dit, maar neer te gek wijzen, dus kom maar op. Ja, dus alle inwoners van Dantriel natuurlijk, maar toch ja. Echt geïnteresseerd, of je wel geïnteresseerd bent in politiek, maar net echt in een rievel. Je bent altijd welkom. Ja, zeker. Ja.
En tot deze cursus, hè, ga je dan ook echt nog meer vertrouwen krijgen in de lokale politiek? Ja, als je mijn beeld is vooral heel wat verhoren. Je een gemeente steen je voor het net bij stil, hè, wat het is en wat het doet. Maar door middel van deze cursus kom je er wel echt in mijn onreiking van wat mij als burger doet, maar wat mij als rieter doet. Een volksvertegenwoordiger steert bijvoorbeeld een soort in contact met inwoners. Nou, dat had mijn beeld wel verbreden. Ja. Hè, qua hoe je als burger dan nog invloed hebt op beleid. Dus het is al die positief. Ja. Wil je eigenlijk nog een oproep doen aan de hartjes van Kom aan Del? Ja, zeker. Ik zou zeggen, als je wat met politiek gaat, als je bij een raadsvergadering jongen gaat of je denkt van ik wil er meer van weten, net staan er maar heen. Nou, tegen dank Pasma. Je bedankt.